eigen tijd logo. En dat hebben we laten ontwerpen. En dat hebben we nog steeds geheim kunnen houden, want niemand heeft het nog gezien. Ook de oude raad niet en ook de medezeggenschapsraad niet. Het is een logo dat heel veel betekenis heeft voor de bosbouwers. Dat zult u wel zien aan het verhaal. Achter het logo kunt u inderdaad wel lezen in de bosbode. Dat ga ik u nu niet allemaal vertellen, want dat duurt veel te lang. Ik stel voor dat we straks gaan aftellen van 3 naar 1. Dat die zo onthuld wordt aan meestraat. Dan het bosbouwerslied wat we hebben aangepast. En ouders, zing goed mee. Want samen vormen we de schoolgemeenschap, de bosbouwers. 3, 2, 1. Die school van ons. Leren doe je met elkaar een school voor je. Zo bedankt wat je kapot, je speelt een fijne waterdag. Alweer is het erg fijn, alweer is het allemaal goed. Oh, bosbouwerschool. Oh, bosbouwerschool. Hey, ja, kom op! Hoort erbij. Voor iedereen de school waar je het liefste brengt, al bosbouwerschool. En maandag let op! De krik, de nieuwe week, zo goed begint. Nou, je ligt er alleen maar op, geen school uit je voet. Sport en spel en op muziek! Grote muziek, iedereen doet toch mee, hola,